Hallo mensen en welkom bij weer een nieuwe Spigot tutorial. In deze tutorial ga ik jullie leren hoe wij een crate plugin kunnen maken. Heel veel survival servers of SMP's hebben wel crates in hun server. We beginnen hier met een /crate command. Nou, die heeft dus een bepaalde permissie en dan kunnen wij de crate zetten. Nou, zoals je ziet is het gewoon een normale kist, maar als je er met rechtermuisknop op klikt, dan zie je moet een crate key in je hand hebben om hem te kunnen openen. Nou, als wij linkermuisknop doen, dan zien wij de rewards, dus wat we uit deze crate allemaal kunnen krijgen. En we hebben ook nog een command voor die ook een bepaalde permissie heeft, /give_key. Dan kun je iemand dus een crate key geven en dan kunnen we hem openen. En dan zie je dat we een GUI krijgen die gaat spinnen en met alle rewards erin. Dus zo hebben wij een nether star gekregen. En zoals je ziet, elke keer krijg je weer een random reward. Dus het is echt compleet random. Zoals je ziet hebben we nu dirt. Dus dat is eigenlijk de hele crate plugin wat we vandaag gaan maken. Ja, stel je doet hier /setCrate. Dan heb je hier de nieuwe crate gezet en dan is deze weer weg gewoon. Dus ja, dit gaan we allemaal vandaag maken. Vergeet dan vast niet te liken. Join ook even de Discord server, link staat in de beschrijving. Daarin kan je altijd vragen stellen. Vergeet niet te abonneren als je nieuw bent. En laten we dan naar de code gaan. Oké, ik ben hier aangekomen bij IntelliJ en ik ga even hier naar File, Nieuw en een nieuw project aanmaken. We maken een Spigot plugin aan. Doen we even de group ID, de artifact ID doe ik create plugin. Version. Doen we de main class, noemen we main. En doen we hier create plugin. Als je nou niet weet hoe dat allemaal moet met een crate of met een nieuw project aanmaken, kijk dan de allereerste video op mijn kanaal. Daarin leg ik dat precies uit. Oké, nou voordat we gaan beginnen wil ik even zeggen dat we in deze plugin gebruik gaan maken van Bukkit Runnables. En ik heb Bukkit Runnables nog geen tutorial over gemaakt op mijn kanaal. Maar eigenlijk is het heel simpel. Ik zal het ook in deze video een beetje uitleggen wat het allemaal is. Maar als je het nou nog niet begrijpt, dan heb je natuurlijk altijd een Spigot documentation waar je dat kan lezen. Of je joint de Discord server. En dan stel je daar je vraag. Nou, eigenlijk is het heel makkelijk Bukkit Runnables en hoef je daar niet per se nog een tutorial over te kijken. Maar laten we beginnen. Oké, waar we mee gaan beginnen is met het maken van een manager. En in die manager gaan wij allemaal bepaalde methodes maken die wij kunnen gebruiken door onze hele project heen, zeg maar. Dus we maken eerst een package aan, manager. Dan kunnen we .create manager doen. Of create manager bedoel ik. Dus dan hebben we een package manager en een class create manager. Oké, wat we eerst gaan doen is private final main. Want we moeten de main class gebruiken in de create manager. Dan doen we public create manager main. Dus .main is main. Zo, dan kunnen we nu gebruik maken van onze main class. Laten we even naar onze main class gaan en dan doen we hier even boven private create manager. Dan doen we in de on-enable create manager is new create manager. En dan moeten wij hier de main class aan meegeven en dat is this. Omdat dit de main class is waar we nu in zitten. Dan kunnen we in onze main class een gather maken. Gather create manager. En dat is eigenlijk heel makkelijk. Public create manager, get create manager. En dan maak je eigenlijk een gather. Dus dan kunnen we vanuit andere classes kunnen wij de main class aanroepen. En via de main class kunnen we dan de create manager gebruiken. Oké, dus we gaan in de create manager gaan we allemaal methodes maken. Zoals de rewards zetten in de crate. Het spinnen van de crate. De inventory toevoegen aan de crate. En dat gaan we allemaal in de create manager doen. Waar we even mee gaan beginnen is met een public item stack list. Dus dat doe je zo, item stack en dan deze gekke haakjes. Dan maak je eigenlijk een lijst van item stacks. En dat worden de rewards. Dus dat worden alle rewards die je kan krijgen uit de crate. Dan maken wij nu een methode aan, die noemen wij setRewards. En wat dit doet, in deze methode gaan wij alle rewards toevoegen die we in de crate willen. Oké, dus wat we gaan doen is, we maken hier in deze methode even een nieuwe list van item stacks aan. Die kunnen we items noemen. En dat is een nieuw item stack. En dan moet je hier eigenlijk de lengte van het aantal items wat je wilt. Dus stel je wilt bijvoorbeeld 10 items. Dan zet je hier 10 neer.
Stel je wilt 20 items in je crate, zet je 20 neer. Ik doe bijvoorbeeld nu even 10, is goed. En dan doen we items 0 is nieuw item stack. Doe je bijvoorbeeld material.dirt 32. De items 1 is nieuw item stack material.diamond 10. En zo kan je dus steeds nieuwe items toevoegen aan deze lijst. Dus laten we dat even gaan doen. We kunnen het even een paar keer kopiëren. Zo. Nou, zo hebben we dus even wat items toegevoegd. Dat wordt onze rewards dus. Wat we nu kunnen doen is rewards is items. Dus deze wordt dan dit. En wat we nu kunnen doen is een gather maken voor die rewards list. Dus public item stack list. Get rewards. Return rewards. Return rewards. Dit zorgt ervoor dat we vanuit andere classes deze list van rewards kunnen verkrijgen. Oké, dan hebben we dat in ieder geval gedaan. Dan gaan we in onze onenable doen we create manager.set rewards. Zo. Oké, wat we nu kunnen doen is een nieuwe methode gaan maken. Dat wordt eigenlijk een soort set inventory of setup inventory methode. En in die inventory gaan wij alle rewards zetten. En gaan wij ervoor zorgen dat alle rewards random worden neergezet. Zodat wij hem daarna kunnen gaan spinnen. Dus we maken weer een methode aan. Die kunnen we bijvoorbeeld setup inventory noemen. We hebben dan een inventory nodig. Die kunnen we inf noemen. En wat we dan kunnen gaan doen is eigenlijk een int start slot maken. En die start slot wordt eigenlijk een random integer die niet hoger wordt dan de lengte van onze rewards. Dus de lengte van de list van onze rewards. Dus we maken even een nieuwe random aan. Random. Dan doen we .nextInt. En dan doen we rewards.length. Dus dit zorgt ervoor dat hij een random integer pakt die niet hoger is dan de lengte van onze rewards. En dat is in dit geval 10. Oké, wat we nu kunnen doen is een for loop gebruiken. For int i is 0. I is lager dan start slot i++. Oké, dus wat dit doet, eigenlijk hij heeft de start slot op bijvoorbeeld 5 gezet. Dan gaat hij door deze for loop gaat hij dus van 0 tot 5 loopen. En in die for loop gaan we weer een for loop maken. En die kunnen we items noemen. Die zetten wij op 9. Dat leg ik zo uit. En dan doen we items lager dan 18. Items++. Oké, wat dit doet, kan ik eigenlijk even beter in Minecraft zelf uitleggen. Oké, we hebben dus de crate. Dit is de crate, die heeft 3 rijen. En de middelste rij, die wordt gevuld met rewards. Dus wat we hebben gedaan is, wij hebben hier een random start slot gepakt van 9 tot 18. Dus dit is hokje 9, dit is hokje 18. En daarom hebben wij hier ook items op 9 gezet en hier 18. Zodat hier dus random rewards worden neergezet. En deze rij gaan we dus straks spinnen, waardoor er dus een random item in het midden komt te staan. En dat item is dus wat wij uiteindelijk hebben gewonnen. Dus dat is eigenlijk wat we hier doen. Oké, dus wat we hier eigenlijk nog eerst moeten doen is eigenlijk een item index pakken. En die kunnen we hier even aanmaken. Ja, dat kan hier wel even. Public int item index. En die zetten we voor nu even op 0. Wat we nu kunnen doen is dus de items in onze inventory zetten met inf.set items. Dan items. Dan doen we items, dus oftewel het slot. En dan rewards. En dan willen we nu een random reward uit deze pakken. En dat doen we als volgt. We pakken de items. Dan doen we plus de item index. En dat bij elkaar, dus hier de uitkomst, doen wij deze en dan rewards.length. Nou, dit ziet er misschien een beetje ingewikkeld uit, maar eigenlijk wat hij doet, voor elke item in onze rewards zet hij in een random hokje van 9 tot 18, wat ik zojuist had uitgelegd. Oké, wat we daarna nog moeten doen is buiten deze for loop item index plus doen. Omdat hij anders steeds hetzelfde item pakt, dus moeten wij steeds 1 toevoegen. Wat we nu kunnen doen is het frame maken, dus oftewel dat die black stained glass aan de zijkantjes, wat je ook zag in het voorbeeld. Dat kunnen we heel makkelijk doen. Item stack frame is nieuw item stack material .black stained glass pane. Item meta is frame
get item meta. Meta.set display name kunnen we dan bijvoorbeeld op niks zetten. Dat ziet er dan mooier uit. Frame.set item meta. En nu willen we hem eigenlijk aan de zijkantjes maken. Nou, hier hebben we natuurlijk de hopper. Dus waar we die frame willen is eigenlijk hier, hier en hier. Dus we moeten eigenlijk al deze slotjes pakken en daar een black stained glass pane in zetten. En daarvoor kunnen we ook weer een for loop gebruiken. Int i loopt door een nieuw int. Een nieuw int list. In deze list van int zetten wij de slots waar wij onze glass pane willen hebben. En dat is hier 0, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 en dan deze rij. Dat wordt dus 0, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Dan naar 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 en 26. En dan doen we int.set item iframe. Dus zo hebben we die frame eromheen gemaakt, deze. Oké, dan moeten we alleen nog even de hopper erin zetten. Item stack hopper is nieuw item stack material.hopper. Item meta hopper meta is hopper. Get item meta. Hopper meta.set display name. Kunnen we ook weer even op niks zetten. Hopper.set item meta. Hopper meta. En dan zetten we de hopper op inf.set item. Die zetten we dan op slot 4 en dan hopper. Want de hopper komt hier op slot 4. Dus 0, 1, 2, 3, 4. Dus hier komt de hopper. Oké, dan hebben we dus de hele inventory eigenlijk klaargezet. Dus setup inventory. Deze methode hebben we eigenlijk helemaal klaar. Wat we nu eigenlijk nog moeten doen is een methode maken voor het spinnen van de rewards in de inventory. Voordat we een methode gaan maken voor het spinnen, gaan we eerst weer hier naar boven en maken we hier eigenlijk een public list van inventories aan. Dus list inventory. Die kunnen we infs noemen. Is nieuw array list. Zo, en dan moeten we deze importen. Oké, wat we gaan doen is elke inventory die bezig is met spinnen, die gaan we toevoegen aan deze list. Dus als er een inventory is die aan deze list is toegevoegd, dan betekent dat dat een inventory is die momenteel bezig is als crate. Dan kunnen we nu beginnen met het maken van onze spin methode, public void spin. Wat wij gaan doen is, wij hebben een player nodig, dus player. Oké, dus wat we gaan doen, we gaan een inventory voor de player maken. Die inventory die voegen we toe aan die list. Dan doen wij setup inventory, deze methode, voor die inventory en dan laten wij hem spinnen. Dus we doen inventory inf is nieuw is bucket.create inventory. De owner is player. De size zetten we op 27, dat zijn 3 rijen. En dan kunnen we als titel bijvoorbeeld spinning. En dan puntjes meegeven. Oké, wat we nu gaan doen is dus setup inventory en dan deze inventory. Dan wordt alles er dus ingezet, alle rewards, de frames, de hopper. Dan doen we inf.add en dan de inventory, dan wordt die toegevoegd aan de list. En dan kunnen we doen player.open inventory inf. Oké, nou nu wordt het eigenlijk heel ingewikkeld, want nu gaan we beginnen met de bucket runnables. En die hebben we nodig om te kunnen spinnen, om die reward states te kunnen spinnen. Maar wat we eerst gaan doen is een random weer aanmaken. Random, die kunnen we random noemen. Is nieuw random. En wat we nu gaan maken is een dubbel. En die noemen we seconds. En dat is het aantal seconden dat de spin duurt. Dus dat wordt steeds random. Dus de ene spin kan bijvoorbeeld 7 seconden duren. En de andere kan bijvoorbeeld 12 seconden duren. Nou, laten we beginnen met, hij moet sowieso 7 zijn. Dus we beginnen met 7.0. Dan doen we plus. En dan willen we bijvoorbeeld, het aantal seconden moet van 7 tot 12 zijn. Dus dan doen we hier 12. En dan doen we min 7 natuurlijk. Keer random.next double. Keer moet dit zijn, zo. Dus wat dit doet is een random aantal seconden tussen 7 en 12. Stel jij wilt van 7 tot 20, dan maak je hier heel simpel 20 van.
Stel jij wilt hem van 7 tot 15, dan maak je hier gewoon 15 van. Nou, ik doe nu gewoon even 12. Oké, dan gaan we nu beginnen met het maken van een bucket runnable. Wat je doet is nieuw bucket runnable. Wat je dan moet doen is een methode implementen. En dat is deze methode run. En alle code wat je hierin zet, wordt dus gerund door die bucket runnable. Wat we hier kunnen doen is run task timer. Plugin is de main. Even kijken, delay hoeft niet en period gewoon 1 als het goed is. Oké. Zoals ik al zei, kan je even de Spigot documentation hierover lezen. En anders moet je even vragen stellen in de Discord. Wat we gaan doen is, we maken hierboven een dubbel aan. Die noemen we delay. Die zetten we voor nu op 0. Dan maken wij een int tix aan, die zetten we ook op 0. En dan maken we een boolean, die noemen we dan is false. En deze komt op true te staan als hij klaar is met spinnen, dus dan. Wat we eerst gaan doen is dan if dan is true, dan doen we return. Want dan is hij al klaar met runnen, dus dan hoeft hij niet meer verder, dus dan returnen we. Eigenlijk is dit hetzelfde als this is true. Maar je kan het makkelijker schrijven door gewoon dit te doen. Oké, wat we dan doen is tix++. Delay doen we +1 erbij. Dus stel hij staat op 1, doen we weer +1. Is die 2. Gedeeld door 20 keer seconds. Waarom we dit doen is omdat 20 ticks is 1 seconde. Dus doen we 20 keer het aantal seconden. Dan heb je dus het aantal ticks. Want de bucket runnables werken in ticks. Dus vandaar dat we dat hier in ticks doen. If. Oké, dan gebruiken we een if statement. If ticks is hoger dan delay keer 10. Ticks is 0. We maken hier weer een for loop aan. En dat is eigenlijk hetzelfde als wat wij hier hadden gedaan. Kijken, wij kunnen deze kopiëren. En die kunnen we hier neerzetten. Dit loopt natuurlijk weer door de items van slot 9 tot 18. En eigenlijk kunnen we dit precies hetzelfde neerzetten. En dan doen we weer item index ++. Dan gaat er weer 1 bij. Wat we dan doen is if delay is hoger of gelijk aan 0.5. Doen we dan is true. Dus oftewel als de delay hoger dan 5 is, oftewel als die klaar is met spinnen, dan zetten wij dan is true neer. En wat we dan weer moeten doen is eigenlijk een nieuwe bucket runnable hierin maken, wat ervoor zorgt dat wij het item krijgen waar die op beland is. Dus we doen hier weer implement methods run. Doen we hier run task later main. Delay 50. En dan kunnen we hieronder cancel doen. Omdat hij dan klaar is met spinnen. Oké, wat we hier alleen nog moeten doen is een item stack. Die kunnen we item stack item kunnen we die noemen. En dat is het item wat wij hebben gewonnen. Dus dat is inf.get item. En dat is slot 13. Dat komt omdat 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dat is het middenste item en die hebben wij gewonnen. Dus wij zetten hier het item 13 neer. Dan doen we player.getInventory .add item item. Dan doen we player.updateInventory. Dit doen we even omdat hij nog in de GUI zit, in de Spin GUI. En wij moeten hem updaten omdat hij anders niet het item krijgt wat hij heeft gewonnen. En dan kunnen wij player.closeInventory doen en dan cancel. Dan is de bucket runnable klaar en dan kunnen we hem cancelen. Oké, ik zal nog even uitzoomen voor als je het nog wilt overtypen of als je nog even wilt nachecken dat alles goed is. Dan kan je dat nu even doen, zo. Nou, het ziet er misschien ingewikkeld uit, maar eigenlijk is het heel simpel. Wij zorgen ervoor dat de items steeds beginnen te spinnen, steeds 1 hokje opzij. Op een gegeven moment gaat de spin dus langzamer worden. En dan als de delay klaar is of hoger is dan 0.5, dan is hij dus klaar met spinnen en dan checken wij welke item op hokje 13 is. En die hebben wij dus gewonnen. Oké, dan zijn wij klaar met deze methode. Dan kunnen wij nu gaan verder werken met de listeners en de commands. Want wij hebben hier alle methodes klaarstaan. Laten we eerst beginnen met het maken van een command setCrate. SetCrate command. Waarmee wij onze crate kunnen zetten. Implements command executor. Dan doen we dit importen zo. Return true.
Dan doen we die even toevoegen aan onze plugin.yml. Set create. Zo. Zet de create usage is /command. Doen we die ook even registreren in de main class. Get command set create set execute new set create command. Dan kunnen we hier alvast this neerzetten, omdat wij de main class nodig hebben. Dus private final main public set create command main this.main is main. Oké. Dan gaan we hier even checken if sender instance of player. Dan pakken we de player is tussen haakjes player sender. Wat we dan gaan doen is we pakken de locatie van de speler. Dat is dus de locatie waar wij die crate willen gaan neerzetten. Dus location is player.get location. Dan kunnen we eerst nog even gaan checken of de speler een bepaalde permissie heeft om de crate te mogen zetten. Dus if player.has permission, en dan kunnen we bijvoorbeeld zeggen crate.set else player.setMessage chatColor.red. Je hebt geen permissie om dit te doen. Zo. Oké, dus hierin gaan wij de crate zetten. Wat wij gaan doen is we gaan de locatie van de crate gaan wij opslaan in de config.yml. Dus wat we moeten doen is dus gebruik maken van de config.yml. Dus wat we hier kunnen doen is de config even pakken. Dat kunnen we al hieronder doen. Save default config. Vaak wat ik in de tutorials vaker doe is get config.options.copy defaults true. En dan save config. Dit is eigenlijk exact hetzelfde als dit. Dus je kan ook gewoon save default config doen. Dus wat hier ook staat is save the raw contents of the default config.yml. Dus die hier staat, doen we config.yml. En dan wordt die dus aangemaakt via deze methode. Oké, dan gaan wij een chest spannen op die locatie. Dus player.getWorld.get block add location. Dus dat is het blok op die locatie. En die kunnen we zetten naar de type material.chest. Dan kunnen wij main.getConfig doen. .set en dan zetten we bijvoorbeeld crate naar de location. En dan main.saveConfig. Save config. Zo. Nou, dit was natuurlijk niet zo heel moeilijk. Dan kunnen wij doorgaan naar de give key command. Give key command. Implements command executor. Return true. Gaan we die even registreren hier zo. Give key. Geef een key aan een speler. Usage /command en een player. Gaan we die registreren in de main class. Kunnen we deze even kopiëren. Give key. New give key command. Zo. Private final main. Public give key command main this.main is main. If sender instance of player is player sender. Dan gaan we even weer kijken of de speler een bepaalde permissie heeft om die command te mogen uitvoeren. If player.has permission, doen we bijvoorbeeld create.give key. Else player.setMessage chatColor.red. Je hebt geen permissie om dit te doen. Nou, onze command wordt natuurlijk /give key en dan een player. Dus oftewel, wij hebben een lengte van 1 bij de arcs. Dus arcs length is 1. Dus dat moeten we ook gaan checken.
if args.length is 1, else player.setMessage getColor.red gebruik en dan dit. Zo. Wat we nu natuurlijk moeten doen is checken of het argument dat is meegegeven, of dat een speler is die online is. Dat doen we met if bucket.getPlayer args 0 is niet 0. Oftewel, args 0 is natuurlijk de player deze die hij heeft meegegeven. Dus als hij niet 0 is, dat betekent dat het een speler is die hij heeft meegegeven, dat het een spelernaam is. Else player.sendMessage getColor.red speler niet gevonden. Oké, wat we nu kunnen doen is even een player aanmaken. Die kunnen we target noemen. Dat is dan de bucket.getPlayer args 0. Dus die kunnen we hier neerzetten. Zo. Oké, wat we nu gaan doen is, nu kun je dus een item gaan aanmaken als key. Wat ik ga doen is, ik ga het gewoon even kopiëren uit de code wat ik al had gemaakt. Nou, wat ik eigenlijk doe is een nieuwe item stack aanmaken. Dat is een tripwire hook. Die geef ik een meta mee. Die geef ik de naam crate key. De beschrijving, rechtermuisknop om de crate te openen. Dan zet ik nog een enchanter op, zodat het wat mooier lijkt. Zet ik een item flag hide enchants. En dan heb je eigenlijk een key gemaakt. Dus dit kan je eigenlijk zelf maken als je wilt. Dus ik zal nog even uitscrollen, uitzoomen, zodat je het kan kopiëren als je dat wilt. Het is gewoon een simpele item stack wat we dan gebruiken als key. Wat we dan kunnen doen is target.getInventory.addItem en dan de key. Dan doen we target. Dan kunnen we nog de target een berichtje sturen. Target.sendMessage getColor.green. Je hebt een key gekregen van, en dan doe je bijvoorbeeld player.getName. En dan kunnen we nog de player een berichtje sturen. Je hebt een key gegeven aan target.getName. Oké, dat is eigenlijk, zijn we hier dan ook klaar mee. We hadden hem al geregistreerd, deze command. Wat we dan kunnen doen is beginnen met de listeners. Dus we maken een package aan de listeners. En we gaan 2 listeners maken. De interact listener. In die listener gaan wij checken naar de player interact event. En dan kunnen wij gaan checken of er een speler is die heeft geklikt op de crate met de bepaalde key dus. En we gaan gebruik maken van de inventory listener. We kunnen eerst bezig met de inventory listener. Dan doen we implements listener add event en dan maken we gebruik van de inventory click event. Dus deze kunnen we onInventory click noemen. Inventory click event. Laten we deze listener gaan registreren. Bucket.get plugin manager .register events new inventory listener this. Oké, we moeten gebruik maken van onze main class. Dus we doen weer private final main public inventory listener main this.main is main. Dan moeten we hier weer this neerzetten in de main class. Okay, dus wat we gaan doen is we doen if main.get crate manager, dus dat is deze crate manager, de class .infs, dus dat is de list van inventories, dat was deze. Dus daar zitten alle inventories in die momenteel een crate zijn, dus die momenteel aan het spinnen zijn. .contains a.get inventory, dus de inventory waarop geklikt is. Als dat zo is, dan zetten wij a.set cancelled op true. Oftewel, dan kan hij niks eruit pakken uit de spin, uit de crate inventory. Want anders kan hij natuurlijk gewoon de hopper eruit pakken, de rewards eruit pakken. En dat willen we niet, dus daarom zetten we cancelled op true. Wat ik eigenlijk bijna vergeten was, is de menu maken waar wij kunnen zien welke rewards er allemaal in zitten. Dus als wij linkermuisknop op de kist doen, dan willen we dus zien welke rewards we allemaal kunnen krijgen. Dat liet ik ook in het voorbeeld zien.
Dus laten we daar even een methode voor maken in de create manager. Die kunnen we wel hieronder maken. Public void open rewards menu. Deze kunnen we zo noemen. Dan hebben we een player nodig. Dan maken wij een inventory aan. Inv is bucket.create inventory voor de player. Die kunnen wij 54 meegeven. En dan bijvoorbeeld chatcolor.darkgreen.toString, chatcolor.bold en dan rewards. Oké, dus dan doen we inv.add-item en dan willen we dus de rewards in die inventory zetten, zodat we kunnen zien welke rewards we allemaal kunnen krijgen. Dus we pakken eigenlijk gewoon rewards en dan doen we player.openinventory.inv. Zo. Gaan we weer terug naar de inventory listener. En dan kunnen we hierboven nog doen if a.get getView.getTitle.equals en dan deze. Dan doen wij ook a.setCancelled true. Oké, nou als je niet weet hoe dit werkt, kijk dan even de tutorial over inventories /GUI's. Die staat ook op mijn kanaal. Maar wat we hier eigenlijk doen is, als we klikken op de inventory met alle rewards daarin, dan zetten wij hem cancelled. En als wij klikken op een inventory die momenteel aan het spinnen is, zetten we die ook op cancelled, op true. Nou, dan kunnen we doorgaan naar de interact listener. Dat is ook de laatste klas wat we nog moeten doen en dan kunnen wij de plugin gaan testen. Interact listener, implements listener, public void onInteract. Player interact event. Okay, laten we deze ook weer de main class pakken. En dan gaan we deze ook weer registreren. Kunnen we dit even kopiëren. Kunnen we dit hieronder zetten. Register events new interact listener. Okay, dan pakken we even de player. Is a.get player. En dan pakken we even weer de key. En die kunnen we gewoon kopiëren vanuit de give key command. Dus we kopiëren even deze key die we hebben gemaakt. Zetten we hierin. If get clicked block is niet 0. Dus dat is het blok waarop geklikt is. Als die niet 0 is, dan willen we dus code gaan uitvoeren. Dan willen we doen if main.getConfig.get en dan create, oftewel de locatie van de create. Niet als dat niet 0 is. Dan pakken we de create, dus blok create is player.getWorld .get block add main.getConfig.get location create. Wat we dan kunnen doen is if i.get clicked block .equals create en if a.get action is action .right click block, dan if player.get inventory .get item in main hand .equals the key. Dus als de player heeft geklikt op de crate met de key in zijn main hand, dan willen we player.get item .get inventory .remove item de key, dus dan gaat de key weg. Main.get create manager .spin player. Oké. Dan kunnen we hier nog else toevoegen. Dus als hij heeft geklikt op de create, maar niet met de key, dan kunnen we zeggen player.sendMessage chatcolor.red. Je moet een create key in je hand hebben om de crate te kunnen openen. Oké, daarna zetten we nog a.setCancelled op true, zodat hij niet het blok kan weghakken, de crate. En wat we dan nog kunnen doen is hier bij de action else if a.get action is action
left click blok. Wat we dan willen doen is main.get create manager .open rewards menu player en a.set cancelled ook op true. Dus als wij linkermuis hebben geklikt, dan opent hij de rewards menu, zodat we de rewards kunnen bekijken. Als hij een rechtermuisknop is en wij hebben een key in de hand, dan openen wij de crate. Oké, nou dit was een lange plugin, maar laten we hem nu gaan testen. Oké, we zijn in de server aangekomen. Laten we /set crate doen. Nou, dat werkt. We hebben hier onze crate gezet. Hier staat, je moet een crate key in je hand hebben om de crate te kunnen openen. Doen wij linkermuisknop, dan zien wij alle rewards. Dus wat we allemaal kunnen krijgen. En dus als je meer toevoegt, dan wordt deze lijst ook langer natuurlijk. Je kan hier niks uitpakken, dat hebben we ook ingesteld. Wij hebben de /give key. Dan moeten we een player meegeven, doe ik mezelf. Hebben wij een key gekregen. Als wij nog steeds linkermuisknop doen, zien we nog steeds de rewards. Als we nu een rechtermuisknop doen, boom, dan staat er spinning en dan hebben wij onze crate plugin. Niks kunnen wij hier uitpakken. En wij hebben 20 emeralds gekregen. Nou, dat is heel fijn. Doen we hem nog een keer. Hebben wij rode wol gekregen. Nou, hartstikke leuk. Nou, dit werkt allemaal. We hebben nu een crate plugin gemaakt. Het was een hele lange plugin, een hele grote plugin. Maar het is natuurlijk gewoon leuk om te hebben in je server. Je kan natuurlijk nog hologrammen toevoegen boven die crate als je dat wil. Nou, je kan nu verschillende dingen doen met die crates. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Vergeet niet te liken, want dit was een lange plugin. Abonneer als je dat nog niet hebt gedaan en join de Discord server. Link staat in de beschrijving. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video. Later.